We zijn altijd mensen die altijd geven. Als iemand slecht komt, zeggen we die dag ook diegene slecht komt, maar nooit zeggen we dank u wel. Vous savez, le christianisme est devenu. We moeten weten, het christendom is geworden. C'est une religion des comportements. Het is geworden als een religie van karakters. Des caractères. Van karakters. Or, en réalité, nous frappons à côté. Terwijl in realiteit we eigenlijk links afslaan. Ceux qui sont à Amsterdam. Wat uit Amsterdam komt. Ceux qui sont à les aprenamistes. Wie uit een andere religie komen. On ne les a pas prêché de changer les comportements. Ze hebben niet gesproken tegen hun over On les a karakters. prêché la croyance. Maar we hebben gesproken alleen over het geloof. Ils ont crié à ce qu'Abraham a dit. Ze hebben geloofd in wat Abraham had gezegd. Ils ont crié à ce qu'on a dit chez ce vieux-là à Kenya. Ze hebben geloofd in wat die persoon zei in Kenia. Maintenant, c'est la croyance qui a changé leur comportement. Maar het is een geloof dat hun karakters heeft veranderd. Les gens qui portaient des jupes courtes, Mensen die korte rokken ils ont droegen. commencé à porter de longues jupes. Ze hebben begonnen met lange rokken te Ceux dragen. qui faisaient des tresses, Mensen die bepaalde haarstijl ils ont laissé de hadden, faire des tresses. zijn ermee gestopt. On ne les a pas prêché les Ze comportements. hebben niet gesproken over On het les a gedrag, prêché la maar croyance. over het geloof. Si l'Église Als de kerk prêche la croyance de het Christ, geloof van Christus spreekt, nous avons les sentiments qui étaient en Jésus. dan zullen we het gevoel hebben wat Christus had. Vous passez le temps Wij verspillen onze à tijd prêcher le comportement. om alleen te spreken over het Le gedrag, caractère des gens. op de karakters van mensen. Moi, je ne suis pas un pasteur de morale. Ik ben geen pastor van moral, Je viens vous donner la croyance. maar ik kom spreken over het geloof. Vous devez croire à une We personne. moeten geloven in een persoon. Et quand tu vas comprendre la personne de En Christ, wanneer je de persoon Christus gaat tu auras même begrijpen, les sentiments qui étaient en lui. dan ga je zelfs hetzelfde gevoel hebben wat hij had. Quels sont les sentiments qui étaient en lui? Wat zijn de gevoelens wat hij had? Dis, papa, n'oubliez pas. À qui je vais trouver cette réponse? Tu m'arrives. Tu vas me rappeler, papa, tu avais dit tu vas prêcher, c'est la puissance de la parole. Ces jours-là, vous allez comprendre. Op die dag zullen wij begrijpen, Quand tu vas croire wanneer je gaat geloven à Jésus, in Jezus, personne ne viendra te prêcher. zal niemand komen om tegen jou te spreken. Parce que nous tous qui sommes là, Want wij allen die hier zijn, nous ne sommes pas là pour croire en Jésus. we zijn hier niet alleen om te geloven in Christus. Vous savez, une personne frustrée Een persoon die gefrustreerd is, prêche que les prédications de la frustration. zal heel vaak spreken over frustratie in zijn preek. Souvent, Vaak une personne qui est combattue par les sorcelleries een persoon die is gestreden, parle toujours de ces démons-là. zal altijd praten over die Parce demon que die c'est hem l'expérience strijdt. de sa vie. Want het is de ervaring van zijn of haar leven. Et je ne suis pas là ce soir Maar ik ben hier niet vanavond pour vous prêcher mon expérience. om te spreken over mijn ervaring. Dis pasteur, prêche-nous la parole. Zeg Pasen, spreek over het woord. 1 Chronique chapitre 4. 1 Kronieken hoofdstuk 4. Verset. Est-ce qu'il faut commencer par ça? Pour commencer seulement, je veux qu'on commence par le premier chapitre, premier verset. Ik wil dat we beginnen bij de eerste vers. Vous devez retenir, non, tu es bien là. Oui. Chronique 4, verset 1. Fils de Juda, quel est le nom aussi on peut célébrer pour honorer la parole de Ik Dieu? vind als u opstaan moet het woord La te Ligue eren. Hollande, on a malade. Ik wil dat we elkaar goed Dans la volgen. pause, ça, tu comprends. Ik wil dat we gaan begrijpen. Fils de Juda, Pérez, et Seron, Carmi, Ur et Scobal. Réat, fils de Scobal, engendra Yaret, Yaret engendra Ashumai et Laïad. Ce sont les familles de Toréatia. Voici les descendants du père de Chaman, Zirzel et Jirmant et Jirbat. Les noms de leurs sœurs étaient Etzelopon. Pénuel plutôt, était père de Gédor, et Ezer, père de Isha. Et ce sont là les fils de Ur, premier-né, de Frata, père de Bethléem. Ashkir, père de Tekoa, y deux femmes, Eléa et Nayara. Nayara lui enfanta Ashusam, Efer, Temani et Ashatra Laïri. Ce sont là les filles de Nayara. Fils de Eléa, Tchéretz, Tchosa
et Etzman. Kotz engendra Anib et Anisobab, la famille de Tchassael, fils de Sharum. Yabet était plus considéré que ce frère, sa mère, lui a donné le nom de Yabet. Jaïbet, en disant, c'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. Retenez le mot douleur. Yabet invoqua le Dieu d'Israël. En disant, si tu me bénis, retenez béni, et que tu étendes mes limites, retenez étendre mes limites, si ta main est avec moi, et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. Et Dieu accordant ce qu'il avait demandé. Remettez ce passage. Laten we teruggaan naar die vers. Avant que j'introduise mon message, Voordat ik in mijn boodschap ga. Aujourd'hui, dans mon souhait, je voulais parler sur les 4 thèmes de la prière de Jabet. Ik zou heel graag spreken over de 4 thema's van Jabet. Dans sa première demande, il a dit Dieu bénis-moi. Hij zegt eerst God zegen mij. Mais aujourd'hui, au lieu de commencer sur béni, Maar vandaag in plaats dat we beginnen met béni, mais je commencerai sur étendre mes limites. zou ik beginnen met mijn limieten. Et jusqu'à ce que je vais terminer cette prière. En totdat ik zou eindigen met mijn gebed. Que Dieu bénisse. Dat de Heer jullie zegent. Il y a un moment dans la vie, Er is een moment in het leven, ce qui est important, wat heel belangrijk is, la bonne conscience, het goede geweten, quand elle existe, wanneer het bestaat, il est capable is het in staat de changer les choses. om dingen te veranderen. Le problème, c'est quoi? Wat is het probleem? Le problème, ce n'est pas le problème, Het is niet het probleem dat ce het n'est pas probleem le is. démon, Het is niet het demon. mais est-ce que tu es conscient Maar heb je het geweten de ce que tu passes, van wat je aan het meemaken de ta bent? situation, Van je de situatie, ta famille? van je familie. La Bible dit, De Bijbel zegt, cet homme, deze man, sa mère l'a conçu zijn moeder had hem gebaard. dans la douleur qu'il a enfanté. In pijn. La Bible n'explique pas En de Bijbel legt niet uit dans quel cadre de douleur wat voor soort pijn dont sa mère se trouvait. waar zijn moeder zich bevond. Toyebite, We weten niet. maman naye. Zijn moeder, Est-ce que baboya qui est na libala? als ze werd geweigerd in het huwelijk, Au propre wana, dat situatie ezalaki situation ya pasi. was een situatie van Toyebite. moeilijkheden. We weten het niet. Est-ce que ezalaki na tango ya nzala? Was het een tijd van honger? Toyebite. Dat weten wij Mais niet. ce que la Bible nous Maar dit, wat de Bijbel tegen ons zegt, jeune homme oyo, deze man, babengi Jaibet, die Jabes wordt genoemd, solo bapesaki ye kombo, ze hadden die naam gegeven aan hem, oyo ezali kopresente identité na ye. dat zijn identiteit Et à chaque presenteerde. fois qu'il était appelé, En elk moment dat hij werd ça geroepen, nous rappelait qu'il était souffrant et het malheureux. herinnerde zich dat hij altijd aan het lijden was. Parce qu'en Israël, Want in Israël, on donnait des noms aux enfants. ze gaven naam aan Il kinderen. faut que Bakombo ezalaki prophétique. En die namen waren profetisch. Les noms signifiaient l'avenir de l'enfant. De naam betekende de toekomst van het Mais kind. cette femme qui est israélite, Maar dit kind die een Israëliet was, comment il a pu donner ce nom à son enfant? hoe kan het zijn dat ze zo'n naam heeft gegeven aan haar Lui-même, kind? elle-même a prophétisé Zij had zelf que geprofetiseerd son fils est malheur. dat haar zoon ellende Son is. fils est la honte. Dat zijn zoon schaamte Son is. fils est la souffrance. Le respect, ça se donne. Respect wordt gegeven aan elkaar. Het wordt aan Ne elkaar profitez pas gegeven. parce que lui, il est le pasteur. En wil je zeggen omdat diegene de Il pastor doit is, accepter toutes les bêtises. dat hij alles moet accepteren? Nee. Osez évangéliser parce que la Touba n'y a pas U bent niet een evangelist dat iedereen op u kan trappen. Il faut dire non à ce que tu dois dire non. Zeggen nee tegen waar u Et nee oui kunt à ce que zeggen. tu dois dire oui. En ja zeggen waar u ja kunt zeggen. Et cet homme a osé. En deze man had Il a gedurfd. dit non, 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 En hij non. zei nee, nee. Trop, c'est trop. Genoeg is genoeg. Il a compris. Hij had begrepen. La Bible dit que cet homme avait la connaissance de Dieu d'Israël. De Bijbel zegt deze persoon had de kennis van de Les God van grands problèmes de Israël. l'église. De grote problemen Soit in de nous kerk. prions, Soms we mais nous bidden, n'avons pas la connaissance de maar ce we hebben Dieu-là. niet de kennis van onze God. Mais la Bible dit qu'il priait le Dieu Maar de d'Israël. Bijbel zegt dat hij Dieu bad tot de invoqua. God van Israël en hij roepte hem aan. Il invoqua le Dieu d'Israël. Hij riep de God van Israël aan. Ce que j'aime de cette histoire, Wat ik hou van dit verhaal, souvent nous
parlons Vaak praten de wij l'introduction de maman, maman Eugénie par exemple. van de introductie van onze Il est né moeder en bijvoorbeeld. telle date, Dat ze is geboren op die datum. il est venu en Europe en En telle ze is date. gekomen in Mais ici, Europa. Dieu fait l'inverse. Maar de Heer doet die Au lieu de commencer à la omgedraaid. conclusion, In plaats om te beginnen met de Dieu conclusie. commence à la conclusion de sa vie. De Heer begint met de conclusie van zijn Ah, leven. vous comprenez? Souvent, on va dire l'histoire de Valérie. Vaak beginnen we met een Na naissance verhaal na ye. bij de geboorte van Mais iemand. awa, Maar hier bato bandaka nenga souffrance, beginnen ze met hoe hij aan het Nenga lijden was. nyokoma. Hoe hij pijn ndenge had. babwaka ye na En hoe ze famille, hem al de weg geworpen uit de ndenge nzambe familie. atombola En hoe ye. de Heer hem al te Botala mogen oyo akomi geven. sikoyo. En kijk wie hij nu is. Mais tala na verset 9. Maar kijk bij vers 9. Moto oyo azalaki na souffrance, De persoon die aan het Azalaki na lijden honte. was. Die schaamte had. nzambe azobanda histoire nde na verset De 10. Heer begint zijn verhaal pas bij vers 10. Azobanda, En te hij na 10 na begint, 9. sorry, bij vers 9. Jabez était le plus considéré. Jabez was de persoon die vaak werd gezien. Est-ce que vous se souvenez nango, vous se rappelez nango? Zien wij Pourquoi dat? Dieu commence? Jabez était le plus considéré. Waarom begint de Heer te zeggen dat Il hij était donc le plus was die il était le het plus meest werd honoré. gezien. Hij werd het meest geëerd. Avant qu'il soit honoré, papa Valérie, Voordat hij geëerd werd, il a subi l'humiliation. heeft hij de vernedering Il a vu la meegemaakt. malédiction qui était sortie non pas de son oncle, Hij had vervloekingen meegemaakt niet uit mais de zijn sa onkels propre kwamen, mère, maar uit de eigen qui moeder, a collé ses noms. die naam had gegeven. C'est pour ça le jour Vandaar daarom de dag quand Rachel a mis Benjamin, toen Rachel Benjamin kreeg. il donna le nom de la souffrance. Ze gaf hem de naam van lijdenis. Jacob a dit non, En Jacob zei nee. il n'est pas l'enfant de souffrance. Het is niet een kind die aan het Il est lijden l'enfant is. de ma Maar het droite, is een kind van mijn rechterhand. de ma force et de ma droite. Van mijn kracht uit mijn Pourquoi rechterkant. il avait changé ça? Waarom had hij het Il veranderd? n'a pas voulu que son fils souffre. Want hij wou niet dat zijn zoon zou lijden. C'est pour cela que Jacob Vandaar dat Jacob avait l'idée avec Dieu ging, pour que son nom change. zodat zijn naam kon veranderen. Amen. Parce que dans ton nom, Want in uw naam il y en a des choses zijn er dingen qu'on peut bien aimer prier waar we over kunnen et bidden. quitter dans cette situation. En zodat u uit de situaties kunt La gaan. Bible dit que Jabez était le plus considéré. Jabez was de persoon die het meest Alors la geëerd Bible dit was. qu'il avait la malédiction. En had de vervloeking. Comment l'homme le plus maudit Hoe kan het zijn dat de persoon die het meest doit vervloekt être was, honoré? ook zoveel Je geëerd suis kon venu dire à worden? quelqu'un. Ik kom zeggen tegen een C'est persoon. possible que tu sois célibataire, Het que is demain tu sois marié. mogelijk dat u vandaag vrijgezel bent, C'est dat u possible morgen que tu sois trouwt. maudit Het aujourd'hui, is que mogelijk dat u demain que vandaag tu met sois een vloek, maar prospère. dat u morgen vooruit kunt Tu n'as gaan. pas compris. Ik wil niet Je suis en train de begrijpen. parler à un Ik peuple. spreek tot C'est een volk. possible que tu sois Het humilié is aujourd'hui, mogelijk mais dat u demain que schaamte tu sois kent, élevé. maar dat u morgen omhoog wordt verheven. Papa. Lui qui était maudit, Hij die vervloekt was, mais il y a qu'une seule chose maar er was alleen één qui ding a changé sa vie. die zijn leven had Ce n'était veranderd. pas bien aimé d'autres choses. Het zijn niet andere C'est la dingen, prière. maar het is het gebed. Amen. Hey. Mais lorsqu'on te dit viens à la Maar prière, wanneer we zeggen kom naar het tu gebed, crois qu'on a besoin seulement de ta figure? wij Non. denken dat wij in het Tu fysieke crois van qu'on a nodig besoin de ton hebben. offrande? Non. Omdat wij uw offers nodig Mais hebben. lorsque nous te appelons dans la Maar wanneer prière, we u roepen in car la gebed, prière a changé l'identité het d'une is omdat personne. een gebed een identiteit Car heeft la veranderd prière van a een changé persoon. l'identité d'une Want personne. het gebed heeft een identiteit veranderd van een Pourquoi persoon. je parle de cet homme? Waarom spreek ik over Parce deze que cet persoon? homme Want deze man, n'était pas seulement hij considéré, was niet alleen maar n'était pas geëerd, seulement honoré, hij was niet alleen maar mais il y a geëerd. dès qu'on a un chronique chapitre 2, 55 nous In dit 1 ceci. Kronieken, hoofdstuk Il y 55, avait une ville qu'on appelait Yabes. staat er dat er een stad was die Jabez werd genoemd. Cela veut dire, Dat wil zeggen, cet homme, deze man, lorsqu'il a prié à toen Dieu, hij bad tot God, il a dit que le Seigneur bénit ma hij vie zei, de Heer zegen mijn et leven. dans mes limites. En ken mij niet, zodat mij niet Ne me meer laisse pas au malheur. laat me niet in ellende. La Bible De dit, Bijbel zegt, Dieu a établi ses de limites. Heer heeft zijn Il limieten n'a pas seulement weggeschreven. acheté une Hij heeft parcelle, niet alleen maar een huis mais il a gekocht, eu quand même une ville comme son nom. maar hij heeft een stad gekregen van zijn naam. Het is dus mogelijk, Avec Dieu, rien n'est want impossible. met God is niks onmogelijk. Avancez, papa. Mettez-moi un chronique chapitre 2, 55. Nasoba na moto moko. Ik zeg tegen een persoon, Nanzambe c'est possible. met de Heer is het Moto
Een persoon die bidt tot God. Wanneer de Heer zijn limieten wegstroopt. Vandaar zal ik zeggen, hou weg van limieten. Hij heeft hem weggehaald bij de plek waar hij was. Die hij deed in die stad zeiden nee. Ook al is hij geboren in pijn. Maar we erkennen wat God doet in zijn leven. Deze stad zal de naam hebben van u. Want u God. Want we erkennen. 1 Chronique chapitre 2, 55. Kronieken, hoofdstuk 2, vers 55. Faut jamais blaguer avec la prière. Je moet nooit spelen met gebed. Mais tu dois avoir d'abord la conscience. Maar je moet eerst het geweten hebben. La bonne conscience, quand elle existe, il est agréable. Wanneer u een goede geweten is, is het geweldig. Ze kunnen muren weghalen. Ze kunnen situaties veranderen. 1 Chronique chapitre 2, 55. Vous n'arrivez pas? Est-ce que j'ai... Donne-moi mon téléphone. Et c'est pour cela, bien aimé, ne sois pas distrait. Vandaar wees niet afgeleid. Parce que le Dieu que nous servons, Want de Heer die wij dienen, c'est un Dieu puissant et merveilleux. het is een geweldige Je God. crois bien que c'est 2 Chroniques. Ik geloof misschien dat het 2 kronieken is. 1 kroniek. 1 Chronique. 2, 55. Pourquoi vous vous traînez comme ça? C'est difficile pour les voir? Le famille des scribes demeura à Jabet. Demeura où? Cela veut dire que Jabet, Dat wil zeggen Jabes, dans sa ville, in zijn stad, là où il avait la ville comme son nom, waar hij zijn naam had, il y avait des hommes. er waren mensen. Les scribes, ce sont quoi? Wie zijn die? Ce sont les gardiens de la loi. Het zijn mensen die Ce sont de eux qui ont écrit le wetten Saint Testament. schrijven en de Oude Testament hebben Ils geschreven. veillaient sur la loi. En ze gingen waken Il y over avait de des hommes wet. intelligents dans sa Er ville. waren heel veel slimme mensen in zijn stad. Lui qui était maudit, Hij die vervloekt was mais dans sa ville. in zijn stad. Toi qui n'as pas étudié, U die niet heeft mais il y gestudeerd. aura des ministres dans ton Er pays. zullen ministers zijn. Tu auras bien aimé des U professeurs. zult Oh, leraren toi qui hebben. étais maudit, U die vervloekt toi was. qui étais stérile, U die mais tu onvruchtbaar enfanteras was. 7 fois. Maar u zult 7 keer Parce que si baren. Jabez Want als Jabes pouvait devenir ce qu'il est devenu, kon worden wie hij c'est à was, cause de la het prière. is omwille van Il gebed. a eu une grande ville par son nom. Een hele grote stad die genoemd was naar zijn naam. Amen. Qu'est-ce qui te manque dans la vie? Wat ontbreekt er in uw leven? Les problèmes, ce n'est pas les sorciers. Het probleem is niet de Les problèmes, tu n'es pas encore demonen. conscient de ton problème. Het is omdat u niet het geweten heeft over uw probleem. Le jour que tu auras conscience De dag dat u dat zult de ta hebben, situation, dat u zult c'est weten hoe ce jour-là que tu vas het bannir d'autres choses. Het is daar waar je sommige dingen gaat Je ne suis plus verbannen. dans le temps de la Ik ben distraction. niet meer in afleiding. Parce que ma vie en dépend. Want mijn leven is Jusqu'à afhankelijk. quand je m'amuserai? Tot hoe lang zal ik in ellende blijven? Jusqu'à quand je continuerai de cette manière? Tot wanneer zal ik zo doorgaan? Mais aussi longtemps, Maar tu zolang viens à l'église u naar de kerk komt, seulement pour rencontrer des amis, alleen om vrienden te seulement pour zien, faire des amis. alleen om vrienden Je te vis toujours maken. dans cette église. Amen. Tu viens, tu t'accordes avec un ami. U komt en u staat vast. U bent met een vriend, maar die gebed gaat niet meer vooruit. Avant de s'accorder avec quelqu'un, Voordat u zich hecht aan donc iemand, connaître son état dan moet spirituel. u eerst zijn geestelijke staat kennen. Yes. Ailleurs, à l'église par mois, une fois. Hij komt naar de Il y a kerk une 1 salami là. keer in de maand. À qui monsieur église? Die persoon gaat u laten wegrennen. Nga nana ba passer na ebana bango ebele na kina moté à partout. Ik heb veel passes, maar niet iedereen is mijn vriend. Je pourrais qu'avoir un ami. Ik kan een vriend Celui hebben quand je lui au téléphone, wanneer ik die aan de telefoon on se heb, parle we et praten je reçois quelque chose. en ik ontvang ook iets. Amen. Vous comprenez? Begrijpen wij dat? Mais vous venez à l'église. Maar wij komen naar de Vous faisiez des kerk, groupes ski. wij doen groepjes. Oh, ami nana. Avant Oh, que mijn tu faisais vrienden. la porte, c'est la bango na baya. U moet eerst bij de deur wachten Ça, voordat c'est ze pas la vie binnenkomen. chrétienne. Dat is in het christelijke leven. Je vous dis, Ik zeg Je suis tegen pasteur. u, ik ben een mais je pastor. connais parmi donc Maar ceux ik- qui sont sorciers. Ik weet wie Je tussen suis pas là ons pour les mensen proposer zijn. les Maar doigts. ik kom hier niet La om Bible vingers te dit, wijzen. les De guerres Bijbel de zegt, l'homme
Want de hart C'est van comme de un mens léopard. is net als een Il ne peut pas leeuwpaard. se changer de Hij kan lui-même. niet veranderen C'est uit le Dieu qui a la zichzelf. Alleen capacité God de changer heeft le de cœur de l'homme. capaciteit om de hart van de mens te veranderen. Et vous ne comprenez Maar pas. wij begrijpen dat niet. Wij zoeken demonen. Maar wij beseffen niet. Want ik hou van God. Is dat we allemaal de slang wegsturen. Maar de Heer zegt, wees wel voorzichtig net als de slang. We kunnen allemaal één moeder, dezelfde ouders hebben. Maar we zijn niet hetzelfde. Zoals Jezus heeft gezegd, het is niet iedereen die Jezus zegt, die zal binnentreden in het koninkrijk. Maar wanneer ik dat zeg, lijkt het alsof ik aan het verdedigen ben, dat doe ik niet. Maar ik kom hier. Als ik evangelist wil zien, dan zal ik hem opzoeken. Of aan de telefoon, maar niet in de kerk. De kerk is hier om te bidden. Amen. Als ik en een zuster een probleem hebben, dan moeten mijn vrienden ook problemen met u hebben. Dat is wat wij doen. Et vous trouvez ça normal? En wij vinden dat normaal. Ça c'est la sorcellerie. Dat is hekserij. Je peux avoir mon problème avec mon fils. Ik kan een probleem hebben met mijn Ça zoon. n'a rien à dire si c'est là. Maar mijn vrouw heeft niks mee Parce te que si j'ai un maken. problème avec Kerit, Want als ik een probleem met Kerit, vous allez l'avocat Nisaïe. de probleem zijn die zijn advocaat zal zijn. Maar waarom Puisque moi je suis seulement tegen fils spirituel. evangelist zijn? Jésus a dit ceci. Maar Qui sont de mes Heer frères? Hein? Qui sont mes frères? Wie zijn mijn broers? Daarom is het tijd om te zeggen wat gezegd moet worden. Laten we wakker worden. Laten wij wakker worden. Laten wij wakker worden. Deze man, hij zelf, had iets gebruikt. Hij wou niet het geloof zien van de mens. Il a cherché sa foi individuelle. Maar hij zocht zijn geloof C'est individueel. pour cela que je vis Pierre. Daarom zie ik dat Petrus, Jésus est venu. Jezus was Il les a gekomen trouvés. en had hem Il gevonden. dit, mes enfants, En hij zei, mijn kinderen, qu'est-ce qu'a dit? On a péché toute la nuit, on n'a rien hij zei, we reçu. hebben gevist heel de nacht, we hebben niks ontvangen. Maar de Heer, Jezus zei, gooi jullie net in het water. Le peuple ont dit ceci. En het volk zei, Seigneur, Heere, nous avons péché toute la we nuit. hebben heel de nacht gevist Nous avons rien reçu. en we hebben niks ontvangen. Quand Pierre a Maar regardé, toen Petrus à keek, comprendre, il dit, had ah ouais, begrepen van et ça Heer, problème à foule. het is niet het probleem Ah, van mais het Seigneur, volk, moi, maar het is ik. j'utiliserai ma foi individuelle. Ik zal mijn geloof C'est ta gebruiken op uw Je woord. jetterai le filet. Zal ik het net gooien? La Bible dit, bon, Pierre De Bijbel zegt dat a reçu Petrus des poissons had vissen ontvangen jusqu'à ce que le filet commence à se totdat déchirer. het net begon te scheuren. Le même Pierre, Dezelfde dans la Petrus. pirogue, ils étaient avec les autres disciples. Ze waren met andere Ils ont discipelen. vu un homme qui marchait sur les Ze eaux. hebben iemand gezien die wandelde op het water. Les autres disaient c'est un démon. De anderen zeiden het is een demon. Mais Pierre a compris Maar c'était le Seigneur. Petrus begreep dat het de Heer was. Pierre va dire, En Petrus zei, Seigneur, Heere, j'équipe la foule. ik zal het volk verlaten. Ik zal mijn geloof gebruiken dat het individueel is, zodat ik kan komen waar Pourquoi ik toi tu ben. t'attaches toujours aux foules? Waarom blijft u vasthouden aan het volk? La femme qui saignait depuis 12 ans, De vrouw die 12 jaar aan het bloeden il was. s'est dit en elle-même, quand Ze elle a zei eu in haarzelf conscience, elle a eu eerst. conscience de son Ze had een problème. geweten van En ze de kennis van haar probleem. En ze C'était pas les zei, pasteurs. het is niet de C'était pas paas. l'évangéliste. Het waren niet de Et c'est dit evangelisten. elle-même, Maar ze zei, ik zelf. j'irai avec ma foi. Ik zal gaan met mijn geloof. Je ne dirai à personne. En ik zal aan niemand vertellen. Je toucherai Ik seulement sa zal robe. raken alleen aan het kleed. Et je serai sauvé. En ik zal gered worden. Amen. La foi individuelle. Het individuele Vers geloof. sacré les miracles. Het creëert mirakels. Cette femme, Deze vrouw, quand elle marchait, toen ze et se wandelde, disait en elle-même, ze zei in haarzelf. la foi individuelle. Het individuele Le geloof. même Pierre, Dezelfde Petrus devant la porte d'Abel, tegenover de deur van Babel. De ils kerk. étaient avec Jean. Ze waren met Ils ont vu Johannes. cet bien-aimé, ce Guatemala. En ze zagen die persoon die niet goed kon lopen. En hij zei, Il commence.
Ze begon. Nous avons ni or, We hebben geen goud. ni argent. We hebben geen geld Je te donner. om u te Mais geven. quand on ira, qu'est-ce que Pierre va dire? Maar wat zegt Petrus? Maar wat Il ik quitte heb. la foule. Hij gaat weg van het volk. Hij zegt wat ik heb. Ik geef het. Marche, lève-toi, marche. Want sta op C'est en la foi wandel. Het individuelle. is het individuele Die creëert geloof miracle. dat mirakels creëert. Ik kom naar gebed en zeg, oh, ze zijn er niet. Maar ik kom toch niet voor. Zelfs bij nachtwacht waren we niet met veel. U bent gekomen voor uzelf. Foi individuelle. Individuele Il y a moyen geloof. de créer un miracle. Dat zou wonderen creëren. Amen. La foi individuelle. Individuele Et cet geloof. homme Jabez En deze man a Jabez utilisé ses foi. had die geloof gebruikt. Il dit non. Hij zei nee. Oui, ma mère m'a donné ce nom-là. Mijn moeder heeft mij die naam Il dit gegeven. Seigneur, Maar hij zegt, Heere, Seigneur, Heere, si tu me bénis. als u mij zegent. Il a compris. Had Je begrepen? ne veux pas entrer dans la bénédiction parce que c'est trop vaste. C'est pour cela que je veux parler étant mes limites. Pourquoi il a dit étant mes limites? Waarom heeft hij gezegd, hou mijn limieten weg. Étant mes limites, Seigneur. Hou mijn limieten weg. Élargir l'espace de ma tente. Vergroot mijn tent. Étant mes limites. Vergroot mijn limiet. Bien-aimé, Geliefde, ici j'aime la parole de Dieu. hier hou ik van het woord van Dans God. Ésaïe chapitre 54 d'abord. In Jesaja, Au verset 2, 3. Excusez-moi. Il dit ceci. en hij zegt, Élargis l'espace de ta tente. Il dit, on ne dit pas d'élargir la tente. ze zeggen niet om de tent te vergroten. Beaucoup de gens ne comprennent pas lorsqu'ils disent. Want sommige mensen begrijpen niet wanneer we Parce lezen. que la tente est dans l'espace. Want de tent is in het Mais ruimte. l'église aujourd'hui Maar de élargit kerk van la tente. vandaag is het Oh, tent aan si het tu construis déjà cette maison, tu verspreiden. n'as pas la possibilité de Maar als u de d'élargir. tent vergroot, heeft u niet te veel ruimte. Si on reçoit le pan à 500 mètres, Als u een huis heeft au van lieu de 500 tomber meter en en u il wil faut groter dan 500 500 mètres. meter, dan moet Espace u comme meer vous avez la ruimte facilité à kopen. beaucoup Hoe meer de ruimte, hoe groter uw huis. Vous comprenez? Begrijpen we dat? Élargis l'espace de ta tente, qu'on déploie les couvertures de ta demeure. Pas comme ça, mon moulay. Laat Ça veut dire het que, uitbreiden. bien aimé, Geliefde, change ta façon de voir les we choses. moeten veranderen hoe wij dingen zien. Jacob a demandé, Jabez a demandé cela. Jabez had dat Jabez a gevraagd. dit non, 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 non. En hij zei Je nee, suis tellement limité. ik ben zo Mais l'heure gelimiteerd. est arrivée Maar de tijd is que tu gekomen étends mes limites. dat u mijn limieten vergroot. Dans Matthieu, il dit aux disciples, vous prêcherez l'évangile où? Hij zegt, waar gaan jullie het evangelie spreken, verkondigen? Il dit où? Hij zegt, één waar? À Jérusalem? In Jeruzalem. Samarie. Hein? Oh, il y a personne qui le connaît? Is niemand die het kent? Oh, il faut. Il a commencé à Hij Jérusalem, begon in c'était Jeruzalem. local, Het was lokaal. à Samarie, In Samarie. national, Het was nationaal. aux extrémités de la terre, international. Je veux que tu t'attendes comme ça Ik au wil nom de dat je Jésus. zo Que erg tu te limites pas seulement à votre nom, mais que tu as une loi au nom de Jésus. Dat is vergroten. Jésus a dit à ses serviteurs, Jezus zei tegen vous zijn ne vous dienaren, limiterez pas seulement ici. jullie gaan jullie niet alleen maar hier limiteren. Vous irez, vous prêcherez ici. Jullie À zullen Rotterdam. hier spreken in Rotterdam. Vous quitterez à Rotterdam. Jullie zullen Rotterdam Vous irez à verlaten. Jullie Groningen. zullen naar Groningen Et vous gaan. quitterez Jullie Groningen. zullen Groningen Vous verlaten. irez en Belgique, Jullie gaan naar en België, France, au Frankrijk, Congo, Congo, aux extrémités de la terre. overal in de wereld. Pourquoi? Waarom? Parce qu'en lui, Want in hem nous avons reçu hebben wij ontvangen het brief, l'esprit het geest et le mouvement. en het beweging. Het zijn. Comprenez? Begrijpen we dat? Il a compris Hij heeft que le begrepen Dieu qu'il a appelé, dat de Heer die hij heeft il a geroepen, appelé hij is geroepen pour que bien-aimé qui se lâche. zodat hij zichzelf kan Tu vergroten. ne resteras pas tel que tu Je es. zult niet blijven hoe je bent. Amen. Tu ne resteras pas le même. Je zult niet hetzelfde Il y a blijven. un passage que j'aime. En zijn vers waar ik van hou, C'est le fils des prophètes. het is Si je ne me Zoon trompe van pas, de profeet. des rois 4, je crois bien. Attends, je vais le chercher. gaat zoeken. Quand les passages me viennent comme ça, j'aime les prêcher. Parce que le papier peut te faire de perdre. Mais ce que Dieu inspire est bon. Maar wat de Heer inspireert is goed. Alléluia. Amen.
Bien-aimé, ne sois pas distrait. Geliefde, wees niet afgeleid. Beaucoup de gens Vele ne mensen savent pas demander weten niet te vragen ce qu'ils doivent demander à Dieu. wat ze moeten vragen aan God. Parce que notre Dieu, Want onze God, c'est Dieu, 2 Rois 6. 2 Koningen 6, 2 Rois 6. 2 Koningen hoofdstuk 6. Le fils du prophète dit à Élisée, voici les lieux où nous sommes assis devant toi, et trop étroits pour nous. Waar we zitten is veel te klein. Ils ont eu conscience de leur vie. Ze hadden gezien hoe hun leven aan de de leur hand was. situation, Hun situaties. la réalité de leur De vie. realiteit van hun Ils se leven. disent ceci, En ze zeiden, non, nee, prophète, profeet, là où nous sommes, waar wij zijn c'est trop petit. is veel te La klein. vie que je mène, Het leven wat ik aan het leiden ben is niet mijn Jésus, leven. tu m'as donné les mamelles. Jezus, u heeft C'est pour mij les sucer les enfants. de borst gegeven om de Jésus, tu m'as kinderen fait te une femme. voeden. U heeft mij een Pour vrouw que je ne sois gemaakt. pas seul. Dat ik niet alleen blijf. Ces enfants ont eu Die kinderen conscience de cela. hadden het geweten. Dieu n'a jamais créé une personne pour dépendre de l'autre personne. De Heer heeft niet iemand geschapen om afhankelijk te zijn van een andere persoon. Dieu, c'est un Dieu De responsable. Heer is een verantwoordelijke Qu'est-ce que la God. Bible dit? Wat zegt de Ils Bijbel? ont dit à Élisée, Ze hadden gezegd tegen Elisa, l'endroit où nous habitons, waar we aan het wonen c'est trop zijn, petit pour nous. is veel te klein voor ons. Qu'est-ce que la Bible dit? Wat zegt de Bijbel? Allons jusqu'au Jourdain. Laten we naar de Jordaan gaan. Nous prendrons là chacun une poudre. Babito ke tukulukata ate kapene bale mo babambu. Ze zegt, laten we zoeken. Ça veut dire que basa conscient de la situation. Ze zijn wetend over de Ce situatie. n'est pas seulement de reconnaître ta Het is niet situation, alleen om te erkennen uw de situatie s'asseoir. en alleen te zitten, mais de bouger. maar het is om te bewegen. Ce n'est pas seulement d'être un chrétien, Het is niet alleen om een de christen rester te tous les zijn. jours dans la prière et jeûne. Non, Mhm. la gêne a sa place. Het vasten heeft zijn plek. Jaïbet, Jabes, d'abord c'est la conscience, het was eerst het geweten et il a entré dans l'art de la prière. en hij stapte in het gebed. Beaucoup de gens jeûnent. Vele vasten. Or, la jeûne et prière, Terwijl het vasten en gebed, il y a ce qu'on appelle le jeûne partiel, we hebben verschillende soorten vasten. le jeûne à sec. Vasten dat u niks eet en drinkt. Alléluia. Et le jeûne total. En het totale vasten. Jeûne et prière, ce n'est pas Vasten en seulement gebed. Het is Yabobo niet et Biloko. alleen maar om eten te weigeren. La Bible dit, De Bijbel zegt, Joël dit aux hommes, hij zegt de tegen de sortir dans leur mensen chambre, dat ze uit hun kamers moeten komen. dort sur le sol. En dat ze slapen buiten. Cela dit, Dat wil il y zeggen, a tant de sortes de jeûne et er prière. zijn heel veel verschillende manieren om te vasten. Je vis ma fille qui m'a posé la question. Papa, Ik zag een dochter mij een vraag ik stellen. ben ziek. Ze zei, ik ben ziek. Non, mais la kisi. Moet ik medicijn Elle a dit nemen? oui. Ik zei ja. Mais papa n'a pas gêné. Maar ik ben toch aan het vasten? Nous ne sommes pas des religieux. We zijn geen religie. Alors, bon, bah, ok. Ik ga u niet laten doden. Yes. Alléluia. Amen. Il faut que les gens reconnaissent Mensen moeten erkennen l'essence de jeûne et prière. wat het vasten en gebed inhoudt. Quand tu ne comprends pas, Als u niet begrijpt, il faut venir demander. kom vragen. Vous comprenez? Begrijpen wij dat? Mais ces enfants Deze kinderen, connaissaient leur situation. ze kenden hun Ils disent, situatie. allons, Ze zeiden, laten we gaan. nous nous irons faire un lieu d'habitation. We gaan een andere woonplek zoeken. L'homme de Dieu dit, allez, En de dienaar zei, ga maar. parce que vous avez une bonne idée. Want jullie hebben een goed idee. Mais Maar ik hou ervan. j'aime la considération de ces hommes. Ik hou ervan hoe ze hem eren. L'église apôtre dans le Baladino, Ik zal iets zeggen tegen ons. vous allez souffrir pour la nuit. Waarom zijn we aan het lijden? Vous aurez la passer ma camarade. Want we nemen de pastors als onze vrienden zijn. Yes. Pasteur Nyo sa mute komote. Niet elke pastor is een pastor die slecht wandelt. Pasteur Nyo sa escote. Niet elke pastor is iemand die slechte dingen doet. Tant ozo sala makambo ozo sala. Wanneer u dingen aan het doen bent, Faut y avoir identité moto. dan moet u de identiteit kennen. Mais soko Satan tanga banu obeta akangi oya De vijand die bij akangi iedereen had genomen, akangi Jean bina osalika nena salaki Jacques. en zij gaat doen zoals ik bij Jacobus heb Jacques gedaan. aza chanté. Jacobus is geen Johannes. Tango akangi Yesu. Toen die Jezus had Balobi genomen, akangi ye. hij zei, ik heb hem genomen. Ayebaki teke wana basimba. Maar hij wist niet dat hij die persoon niet kan aanraken. Ngana tata na isa bino makambo. Ik ben jullie vader en ik zeg deze dingen tegen jullie.
Ik kan jullie heel veel getuigenissen geven. Maar ik hou er niet van om getuigenissen te geven over het slechte dat is gebeurd in ieders leven. Maar wanneer we kijken naar iedere persoon die tegen me stond, hun einde is altijd ellende. Amen. Begrijpen jullie dat? Je suis là pas pour parler de vous. Mais nous vivons un lieu d'habitation. Il dit, allez, écoutez ce qu'ils vont dire. L'un des dit, consent à venir vers tes serviteurs. Il répondait, est-ce que vous voyez la mission de Hij vroeg, kunt u niet met ons komen, profeet? Est-ce que vous voyez la mission de Kunt u niet met ons komen? Allons, 4. Il partit donc avec eux. Arrivant au Jourdain, ils coupèrent des bois. Alléluia. Amen. Comme l'un d'eux abattait une poudre, le fer est tombé dans l'eau. Et pas sur la maman Sophie. Il s'écria, ah mon Seigneur! Hij schreeuwde, oh Heer. Wanneer dingen vallen, dan zien we de waarheid dat erachter is verborgen. Ik zag iemand op het feest die aan het dansen was. In die tijd toen we nog in de wereld waren en een broek was gescheurd. En schreeuwde. Dat spijt, dat wil zeggen dat dit persoon, het is iets voor die persoon bestemd. Hij had niet het feest afgemaakt. Het is niet het hele lijn. Die bel die geleend was. Had ook geleend. Maar wat was zijn genade? Toen hij zij had geleend. En de dienaar zei. Dit is het probleem. Waar is hij gevallen? Waar is hij gevallen? Waar is het gevallen? Vele mensen zullen zeggen, hoe heb je die ziekte gekregen? Ik begrijp het ook niet. Het is door de demon, nee. Wanneer was het begonnen? Ik weet het niet. Ik denk dat het hekserij is. U zult weten. U zult zeggen dat uw leven begon te veranderen. Er zijn altijd signalen. Ik had een situatie dat mij 3 dagen pijn deed. En ik ging huilen gedurende 3 dagen. Ik had heel veel zorgen in mijn hart. En ik belde een dienaar van God. En ik ging met hem delen. En hij zei, pastor, wat u heeft gezien, het zijn signalen. Toen hij mij dat zei, toen had ik begrepen wat hij wilde zeggen. Hij heeft mij uitgelegd. En ik begreep de situatie. Ook al met die boosheid. Ik kon het begraven. Ook die, alles, alle emoties. Want ik hou van God. Hij zegt niet, ga jullie wapens halen. Maar hij zegt, neem de wapens van God. Neem de wapens van God. Dus de wapens waarmee we vechten zijn niet onze wapens. Het zijn de wapens van God. Ik zet alleen het schild voor mij. Dus ze kunnen alles tegen me zeggen, maar het zal me niet pakken. Ze kunnen zeggen wat ze willen, maar mijn schild. Halleluja. L'homme de Dieu dit, où est-il tombé? Waar is hij gevallen? En hij laat hem de plek zien. Élisée coupa un morceau de bois. En Elisa nam een stok. C'est l'aimant qui attire le fer. C'est le fer qui guise comment? Le fer. Mais ces jours-là, il y avait un miracle. Maar die dag was een mirakel. Mama, à ta âge, ook al bent u ouder. De Bijbel zegt hij werd 99. Maar hij was met Sarah. En Sarah had een kind genomen. Gekregen. En ze was gestorven daarna. Maar wat mij verbaast. De persoon die zei dat hij moe is. Hij kan niet doen. Hij is papier geworden. Maar die persoon, toen Sarah sterfte, hij dacht hij bleef. Maar de Bijbel zegt, hij nam een andere vrouw. Maar waar komt die kracht vandaan? De Heer is voor die kracht geven. Hij zal de slim geven. Hij zal de mogelijkheid
Ik zal vragen aan Abraham, zeg tegen mij. Hoe bent u gaan baren met cultura? Ik kom tegen een persoon zeggen. Oh, bent u niet geboren met deze familie? Dat u hier de capaciteit om het te geven wat iemand u kan geven. Wij zijn mensen, nakomelingen van Abraham. Yes, papa. Avancez. Dans l'espoir, dans la vie. Yes. Begrijpen wij dat? U wilt altijd in die emoties zitten. Hoe die was, de dienaar. Dat kind. Hij was niet meer bang. Het probleem was het stok. Hoe hij alles had verloren. Hij bad en hij sprak tot de dienaar van God. Het probleem was dat hij alleen was gevallen. Waar is uw probleem begonnen zodat ik u de oplossing kan geven? Geliefde luisteren. Vader, veel mensen zeggen dat wij moeten spreken over de zondes. Maar de zondes heeft ook een oplossing. Dus sommige ziektes hebben oplossingen gehad. Doen we nog meer onderzoek op bepaalde ziektes? Nu is het over corona, maar er is nog geen oplossing. Vandaar, de zondes, we doen geen onderzoek hiervoor, want de oplossing is Jezus. De oplossing is Jezus. Ik zeg, de oplossing is Jezus. De persoon die kijkt naar hem, zal niet meer schrijven, kennen. Parce que celui qui est de Jésus ne pêche point. De persoon die van Jezus is, zal niet zondigen. Hier hebben ze het stok gegooid. Het was het evenbeeld van het berg. In Golgotha, waar hij werd gekruisigd. Hij deed u heel veel dingen. Hij heeft u alles teruggeroepen dat het verloren zegeningen. Kruis. Het is het houten vergeten aan het water. Dat had gelopen. Laat het uw huwelijk roepen. Uw kinderen roepen. Zeg Jezus, vergroot mijn limieten. Jesaja 54. Jesaja 54. Il y a 4 points. 4 punten. Dans ces passages. In dit vers. C'est pour cela que j'aime Jabez. Daarom hou ik van Jabez. Régis-toi, stérile. Non. Non, et tu dois commencer par un passage, sinon ça va nous prendre beaucoup de temps. Mais à partir du verset 2-3. Il dit, élargis l'espace de ma tente. 1. 2. Déploie les couvertures ou la toiture de ma demeure. 3. Ne retiens pas. Allongez tes cordages comme ça et affermis tes pieds comme ça ma colonne. Alléluia. Amen. Dans quel but l'Éternel demande cela? Waarom vraagt de Heer ons dit? Met welke doel? Mais la réponse nous est donnée dans les versets suivants. Maar het antwoord is ons gegeven uit volgende Afin de nous répandre à droite et à gauche et à permettre, bien aimé, à notre descendance d'envahir les nations et les peuples. Hij zorgt ervoor dat we kunnen gaan. Alléluia. Quels sont les résultats qui risquent de nous bloquer dans l'obéissance à cet ordre? Wat kan ons blokkeren bij deze orders? Zodat u kunt vergroten. Want het geestelijke... Ze weigerden de onderwijzing van Christus. Maar ze gingen kijken naar de persoon Abraham. Alors dit certes le père de l'Abraham, certes le père de la foi ou des croyants. Alors lui, toute la foi. Hij zegt elk geloof. Il reste un homme avec ses limites. Is een persoon met limieten. Ils avaient en face de celui qui par ses paroles et sa vie était l'encre de notre foi. C'était bien aimé. C'est Jésus-Christ. Alléluia. Jésus-Christ c'est lui qui est la vraie foi. Jezus Christus is het ware geloof.
Je sais que vous êtes la prospérité d'Abraham. Hij zei, ik weet dat jullie de nakomelingen zijn van Vous Abraham. cherchez à me faire mourir. Maar jullie zoeken dat ik sterf. Parce que ma parole ne pénètre pas en vous. Want mijn woord is niet in jullie. Je dis ce que je vis de mon père. Ik zeg wat ik heb gezien van mijn Et vous vader. faites ce que vous avez entendu de la part de votre En père jullie zullen Abraham. doen wat jullie hebben gehoord van jullie vader Abraham. Il lui répondit, notre père Abraham, c'est notre père, c'est Abraham. Hij zegt, onze vader is Abraham. Jésus leur dit, Jezus si zegt, vous êtes enfant d'Abraham, als jullie kinderen zijn van vous verrez les Abraham, œuvres d'Abraham. dan zullen het werk doen van Abraham. C'est de croire. Het is om te Mais maintenant, geloven. vous cherchez à me Maar faire mourir. nu zoeken jullie Moi qui vous om dis mij la te sterven. vérité, Ik doe de que waarheid j'ai entendu de dat Dieu. ik heb gehoord over C'est là God. Abraham Het is daar dat ne l'a point Abraham fait. dat niet heeft Vous gedaan. faites les œuvres de votre En père. jullie doen het werk van jullie Il vader. dit, En hij nous ne zegt, sommes pas des enfants wij illégitimes. zijn niet zomaar kinderen. Nous avons qu'un seul Père. We hebben Dieu. alleen één vader, dat is God. Jésus leur dit, Jezus zegt si tegen Dieu hen, était votre Père, als de Heer jullie vader vous was, m'aimerez. dan zou jullie Car c'est de Dieu que je suis sorti. verblijven, want ik ben de Heer die eruit is Et je gekomen. viens et je ne suis pas venu de moi-même. En ik ben niet alleen gekomen. C'est lui qui m'a envoyé. Die heeft mij gestuurd. Pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage? Waarom begrijpen jullie mijn Parce taalgebruik que niet? vous ne pouvez écouter ma parole. Want jullie luisteren naar mijn woord. Jean chapitre 8, 37 à 44. C'est ça que je vous ai dit. Dat is wat ik C'est-à-dire net que heb les gezegd. religieux Dat wil zeggen, de ouvrent religie, la porte à l'incrédulité. het opende de Quand je deur. vous parle de Jésus, beaucoup de gens se disent, ah, bon, quand c'est la macasse, Jullie denken vaak dat het is met onze eigen kracht. Jésus a connu ses problèmes. Maar Jezus heeft die problemen gekend. Et les escrits, Zoals de Escriben. ils ont voulu se mesurer à Jésus. Ze wouden zichzelf vergelijken Ils ont met voulu Jezus. discuter avec Ze Jésus. wilden discussiëren met Jezus. Bien-aimés, Geliefde, fixons nos regards vers Christ. laten we kijken naar C'est Christus. lui qui peut étendre nos limites. Hij die onze limieten kan C'est lui, vergroten. bien-aimé, qui peut étendre notre espace. Hij die onze ruimte kan Et notre geven. espace, c'est quoi? En wat is onze C'est la ruimte? foi. Het is het geloof. Lorsque ta foi est tendue, Wanneer je geloof tu peux uitgebreid bâtir is, tout ce que tu peux dan kunt bâtir. u bouwen wat u wilt bouwen. Quand ta foi est grande, Wanneer uw geloof groot tu peux is, faire tout ce que tu veux. dan kunt u alles doen wat u wilt doen. La foi, Het geloof, c'est ça qui est la nourriture. het is dat wat het voeding is van de Heer. Quand tu pries, Wanneer u bidt, tu dois avoir la foi. dan moet u geloof La hebben. Bible dit Want de Bijbel que zegt, celui qui s'approche de de Dieu, persoon die dichter komt il bij doit God, croire hij moet qu'il geloven est le rémunérateur dat hij degene is de ceux qui ont crié et qui le cherchent. en wie hem zoekt. Si tu n'as pas la foi, Als je niet het geloof hebt, alors, rien ne peut changer. dan zal niks gebeuren of Même si ça veranderen. tarde, Ook al duurt het lang, attends-la wacht op hem et tu le verras. en u zult het zien. Amen. Cet homme Deze man, a commencé sa vie hij begon met zijn dans leven la souffrance, in het pijn, mais il n'a pas fini dans la souffrance. maar hij was niet gebleven in pijn. Ruud A commencé mal, begon mais il n'a verkeerd, pas fini mal. maar ze was niet Je slecht suis venu dire à beëindigd. quelqu'un, Ik kom tegen een tu persoon peux commencer zeggen, mal, u kunt slecht mais tu ne beginnen, finiras pas maar mal. u kunt niet slecht Si Dieu eindigen. est avec toi, Als de Heer met u les choses is, changeront encore. zullen dingen veranderen onderweg. Alléluia. Halleluja. Est-ce que je parle à quelqu'un? Spreek ik tot de persoon. Étends tes limites. Étends mes limites. Vergroot mijn limieten. Il dit étends mes limites. Hij zegt, vergroot mijn Je limieten. veux m'allonger. Ik wil Je veux rusten. aller plus loin. Ik wil verder gaan. Je veux dans ce ministère. Ik wil verder gaan Que in les de morts bediening. ressuscitent. Dat de doden kunnen opstaan. Ce qui signifie élargir. Dat betekent vergroten. Signifie mettre au large. Dat betekent groter maken. Nakende musika. Dat ik ver mag komen. Sauver, augmenter, dilater, Dat ik hoger mag grandir, gaan. recevoir des Groter. pâtirages. Heel veel Plus dingen large, mag plus spacieux. Dus het veel meer ruimte. Et c'est la seule chose. Amen. Ah, Mama Sophie. Okansi mokolo lelaka. U denkt aan de dag toen u huilde Olobi ndenga mongaka na bano na kokani. en zegt, hoe ga ik dit doen met mijn kinderen? Benzamba lobi na yo. Maar de Heer zegt tegen Soko u, cheli ke pai na. als u La ko ita. vertrouwt op de Heer, zal ik u Amen. ruimte vergroten, zal ik u ruimte vergroten en zal ik u laten Est-ce que la lachen. la moto moko? Spreek ik tot de persoon. Chaque jour, Jésus désire nous amener dans le vert pâtirage. Elke dag wil de Heer ons verder Là où brengen. il y a de l'herbe fraîche. Waar er verse... Kanzamba memo bisiko fando seka. ik wil dat de Heer u lachen en blijft lachen. Ook al doet het pijn, u blijft lachen. Alléluia. Halleluja. Bien-aimé, tellement la prière. Geliefde, sta op in gebed. Een persoon die vervloekt Bassin werd, délivrance. heeft geen bevrijding De gehad. prière naïe. Maar zijn La gebed foi individuelle. van zijn individuele geloof heeft zijn identiteit veranderd. Amen. Yeko yebaki Yesu te. Hij die de Heer niet kende, Menzamba yokilo sa. maar de Heer heeft het gebed gehoord.
Si, mon père. Als mijn volk. C'est qui quoi? Hein? Mettez c'est pas ça. C'est combien? Un chronique combien? 7, 14. C'est ça? Si, mon père. Als mijn volk. Toi, les gens prient, toi, tu ne veux pas prier. Mensen bidden, u wilt niet Comment tu bidden. fais que, bien aimé, que tes limites changent? Hoe wilt u dat uw limieten gaan veranderen? Ik zie een vrouw die uit een situatie komt en getrouwd wordt en kinderen krijgt die kinderen laten huwen. Er was iemand die werkte bij zijn baas en er was een slaaf. En toen hij werkte daar, op een dag zat hij en hij zei, had het geweten. Hij zei, ik moet blijven werken in dit huis. Maar hij zei, nee. Ik moet mijn salaris nemen. En ik moet vragen mijn eindbedrag. Hij heeft alles gevraagd. Hij zei, ik ga naar Angola. Ik ga naar Angola. Mensen gingen heel snel naar Angola. En hij kocht visums. En hij ging naar Angola. Hij komt daar aan. Hij is binnengetreden in diamanten. Op een gegeven moment, de genade was daar. En hij heeft een diamant gevonden dat heel duur was. Hij is naar Europa gekomen om te verkopen. Hij is teruggegaan in Angola. En toen hij zag dat hij groter werd, hij werd gezegend. Hij zei, ik zal gaan om naar mijn stad. En toen hij terugging naar zijn land. Comment on appelle ça? Valange. Les cabinets là. Hij zag 2 kabinetten. Il venait. Hij zag il vient chez son patron. Hij kwam bij zijn baas. En ze gingen aanbellen. Son collègue qui était resté là-bas. En zijn collega die il était toujours là chez le patron. Hij was er nog steeds bij il de baas. est venu ouvrir la porte. En hij ging de deur openen. Il regarde. Hij ging Il kijken. voit une jeep. Hij ziet een jeep. Il est venu dire au patron. Hij komt tegen de patron zeggen. Het is een jeep. Il dit, mais ouvre là, non? Maar hij zegt, doe het open. Le collègue qui est resté De là-bas collega die daar va ouvrir la porte pour deed lui. de deur open Et voor il va hem. entrer. Hij kwam Quand naar il binnen. descendit, En toen hij il naar appelle binnen son ging, collègue par son nom. hij zoekt Il enlève les lunettes. de Il collega dit, bij c'est zijn toi? naam. Il dit, c'est En moi. hij zegt, ja, dit ben Il dit, ik. patron. Hij zegt, baas. C'est André. Het is André. André, qui André? Welke André? Celui qui travaille avec Die moi hier ici. werkte met Quand mij. il entre, Toen hij le patron est binnenging, venu avec sa de femme. baas kwam met zijn vrouw. Maman qui l'appelait André. De moeder die hem altijd Il André l'appelle noemde. papa. Hij zegt vader. Il dit, papa. Hij zegt vader. J'ai dit que tu vas monter des promotions. Papa. Ik zeg vader. Tu travaillais Van een au werkende papa. van Quand il a mijn fini vader. d'appeler le En papa, toen hij klaar daarmee was, celui qui le faisait soir, de persoon die hem c'est liet son zitten, collègue. was zijn Il dit, collega. mets-toi. Hij zei ga zitten. Au salon qui ne s'asseyait pas, qui ne s'asseyait pas. In de woonkamer waar hij nooit mocht komen en zitten. Maar hij begon daar te zitten. Si mon frère l'a Waar hij nooit heeft gezeten. dit, Maar hij van genade had. Toen hij daar zitten. En toen hij daar le binnenkwam, patron est venu. de baas Il kwam. dit, c'est toi, En mon hij zei, fils. bent u dat mijn zoon? Ça commence à changer, En mon het begon fils. te veranderen, mijn Il dit, zoon. papa, c'est moi. Hij zegt, vader, Il ik dit, ben het. si tu es parti où? Hij zegt, waar was u naartoe J'étais en gegaan? Angola. Ik was in Je suis allé Angola. en Europe. Ik ben naar Europa Je suis gegaan. maintenant, moi, à Lunda. Ik ben nu in, Il dit, c'est vrai. in Angola. Is het Oh, waar? quand il a fini de parler avec Toen elle, hij klaar il ouvre was, sa poche. hij opende zijn Il zak. donne à maman Hij gaf aan de moeder 500. 500. Au patron 500. Bij de baas À la fille 500. 500. Aan de À dochter son collègue 500. Aan zijn 300. collega Il dit, je m'en vais, je pars ik zal gaan. et je reviendrai. Ik zal weer La fille terugkomen. des patrons dit De ceci. dochter zei, Tonton André, dis-moi que le nom se change. de naam veranderde. Est-ce que tu peux me donner ton numéro? Kan ik een nummer Mais krijgen? tonton André donne le numéro. Want hij gaf een nummer Du boy au patron. van slaaf Il naar de patron. donne. Hij Je gaf. vous dis boy. Bij ons zeggen we slaaf. Et quand il a Een donné, werkende. En toen hij gaf, la fille appelle. de dochter Tonton balde. André, quand est-ce que tu veux venir encore? Oh, wanneer gaat u weer komen? André dit, viens chez moi. En André zei, kom naar mij André toe. lui reçoit. André ontving. André parle en langue. En André begon in tongen te spreken. Toen hij in tongen begon La te fille a spreken. interprété. De dochter begon te vertalen. En ze begon te vertalen. André accepte. André begon te accepteren en de vrouw La fille est rentrée accepteerde. dans la maison. En ze is binnengekomen in het huis. En ze zei tegen de vader, J'ai vader, eu ik fiancé. heb een Le verloofde. père savait. En de vader Mais que wist, c'est les enfants de son ami, ses amis. misschien zijn het de kinderen van Mais zijn la fille dit, vrienden. papa. Maar de dochter zegt nee. Vraiment, vous fâchez. Ga je niet boos worden? Zegt nee. C'est ça seulement que j'attends. Oh, dat is alleen wat ik Il aan dit, het wachten c'est was. tonton André. Hij zegt tonton Il André. dit, non. Hij zegt nee. Maman dit, De moeder papa. zegt vader. Azaka comme mon
Hij is nog steeds een man. Papa, Vader. jusqu'à un point la fille dit, Tot een punt si dat vous de ne voulez dochter pas zegt, jamais me tuer, als je niet wil, zullen on ze se zelf tuera à cause doden. de toi. Ze zullen zichzelf doden Il voor sait u. souvent se tuer à Ze cause de willen toi. zichzelf doden voor Il u. dit, si vous ne voulez pas jamais Als je niet me wil, tuer. zullen ze zelf doden. Dis, pasteur, parle encore. Zeg, Paas, praat nog meer. Papa dit, ça va dire de venir. Hij zegt, kom, laat hem komen. André va venir à la maison. En André kwam naar het huis. Il a quitté des statuts de boy au Bokilo. Hij ging van het werkende naar een C'est lui qui était boy. schoonzoon. Diegene die een Le boy est werkende was. devenu Bokilo. Hij werd een Ma schoonzoon. prière, Mijn gebed, là on t'avait humilié. waar u u C'est là laat où Dieu te beschamen, lèvera. is daar dat de Heer u zal laten opstaan. Heeft u niet begrepen? Si c'était au Bénin, Als het ils in allaient crier Afrika was, zouden ze zeggen, Amen. amen. Alléluia. Alléluia. Halleluja. C'est pour cela, peuple de Dieu. Vandaar volk van God. Écoutez ce que la Bible dit. Wij Si zullen mon de Bijbel peuple, zegt, als mijn volk si qui invoquait mon nom, mijn naam roept s'humilie. en zichzelf vernedert. Le jeûne, c'est une façon de s'humilier. Vasten is een teken van jezelf vernederen. Bid. Cherche ma face. Zoek mij. Il y a beaucoup de gens qui sont s'humilient, mais parce que la greffe de fait, pas bon de la vie. Er zijn veel mensen die zichzelf vernederen, maar ze zijn in hongersnood. Il faut une étape à humiliation. Maar je moet dat Continue la achterlaten prière. en je gaat in gebed. Dans vos prières, Wanneer je bidt, cherche la face de Dieu. zoek God. Prier et chercher la face, c'est des choses. Bidden en de aanzicht van de Heer zoeken zijn Si twee c'est verschillende des tours de dingen. ces mauvaises voies, sur le ribanzela dans ma bête, Als u weggaat van uw slechte wegen, j'exaucerai des cieux celui qui pardonnerait et je pardonnerai son péché. Adinga n'a pas exaucé, dan zeg ik zal het mais n'a pas beantwoorden ça m'a sauvé. en ik zal zijn zonde vergeven. Et je guérirai son pays. En ik zal zijn land En d'autres termes, on bevrijden. guérit même famille. Dus ik zal zelfs zijn familie bevrijden. Ayez évité. Ik weet niet Pota nos amis. wat uw pijn is. N'ayez évité. Ik weet het niet. Nazo senga. Ik vraag aan u On sosol. om te begrijpen, On comprend. Kinzam. dat God, Ayoki prière motomoko. dat hij uw gebed hoort. Les problèmes est ali. Maar er is een probleem. Ossimilier. U heeft jezelf vernederd Obondela. om te bidden, On cherche face. om zijn aangezicht te zoeken. On se détourne. Les mots de la Bible ne sont pas cosmétiques. Et ça pour la rembellir ma face. Et se détourne de ces mauvaises voies. Et je l'exaucerai de ses à partir de là, et je lui pardonnerai son péché. Tel que vous êtes là. Hoe wij hier zijn. Vos péchés sont pardonnés. Onze zondes zijn vergeven. Je dis tel que nous sommes Ik là. zeg hoe wij Nos hier péchés sont zijn. pardonnés. Onze zondes zijn Ah, tu ne vergeven. comprends pas. Jullie Tel begrijpen que het nous niet. sommes là. Hoe wij hier À zijn. cause de ce que Christ a Omwille fait. van Nos Christus péchés heeft sont gedaan. Onze pardonnés. zondes zijn vergeven. Halleluja. Jabes Étant mes limites. vraagt om zijn limiet te vergroten. Or, Jabez, Terwijl Jabes, il est né de la famille de Juda. hij was geboren uit de familie van Judas. Jabez, Jabes c'est la famille de Juda. is een familie van Judas. Oh, lorsque Jacob Terwijl est Jacob arrivé à la fin de ses jours, aan het einde was van zijn il avait dagen, béni tous les enfants. had alle kinderen Mais qu'est-ce gezegend. qu'il avait dit pour Maar Jacob? wat had hij gezegd over Jabes? Pour les grands-pères de Juda. Mhm. Qu'est-ce qu'il avait dit Wat had pour les hij grands-pères de Jabez? Voor de grootvader van Jabes. Genèse 49. Qu'est-ce qu'il avait dit pour son grand-père? Wat had hij gezegd? Mais malgré cela, Maar ondanks dat, il était toujours bloqué. hij was altijd Il fallait que geblokkeerd. lui-même soit conscient. Hij moest het geweten Quand il a hebben. compris Toen hij begreep ce qu'on avait dit pour mon grand-père, dat wat er werd gezegd over mijn grootouder, het zal gerealiseerd worden in mijn leven. la Bible dit, De Bijbel zegt, Jacob appela ses fils. Dit, ensemblez-vous et je vous annoncerai ce qui vous arriverait dans la suite des temps. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Rassemblez-vous, écoutez, fils de Jacob, écoutez Israël, votre père. Je ne vais pas lire tout. je zal niet alles Je lezen. vais chercher le passage de Judas. C'est combien? Dus dat vers van Judas. Monte, 8. Il dit, Judas, tu recevras les hommages des frères. En d'autres, oh, il y a qui n'a humiliation, qui n'a honte. Hij had schaamte gekend. Mais malobaka na grand-père na Maar ze zei tegen zijn yo grootouder, honorakayo. je moet geëerd worden bij jouw broeders en zusters. Laat mijn gebed zijn dat in familie dat je geëerd mag worden. Waar u niet werd geëerd, laat de zegen van Habite ta main sera sur la digue de tes ennemis.
Als ze proberen, zult u hun slaan, uw vijanden. Elke fout in uw leven slaat u. Als u een pak slaag krijgt op uw achterhoofd, doet pijn. Alors, les filles de ton père se posterneront devant toi. Mijn gebed is dat de kinderen van uw familie zullen dienen voor u. Ok. Judas était un jeune lion. Tu reviens du carnage, mon fils, aux lion. Je bent een leeuw. Il prend les genoux. Il se couche comme un lion. Comme une lionne qui le fera lever. Allons-y. Allons-y, bien-aimé. Laten we verder Les gaan. sceptres, ce n'aura point de Judas. C'est-à-dire que, bien-aimé, au conseil, on a la vie. Dat wil zeggen, het koninkrijk zal niet geboren. Qu'est-ce qui est le roi des tribus de Judas? Il habite en nous. Nous sommes des tribus de comment? Nous sommes des tribus de comment? Ne sois pas distrait. Laten we niet afgeleid zijn. Ni les bateaux souverains de ses pieds. Jusqu'à ce que viennent les Shiloh et le peuple lui obéisse. Est-ce que les Shiloh n'a pas été? Was de Shiloh? Wie is de Shiloh? Qui est les Shiloh? Wie is de Shiloh? En Jezus is gekomen in uw leven. En ik kom tegen u zeggen, je veux dire à une personne laisse qu'une ville soit bâtie à ton nom. laat een stad genoemd worden naar uw naam. En ik bid dat als een stad uw naam kan hebben. Een stad die niet van de Avenue Kunant Kutezalaka na Mbata. Avenue Deocracia. Alléluia. Sta op waar u bent, geliefde. Ik wil spreken tot de persoon. Want het zegt, vergroot mijn limiet. Uw ruimte is uw geloof. Als u uw geloof uitbreidt, uw familie, het zal mirakels kennen. Daarom vraag ik u deze vraag om te begrijpen. De Heer heeft u niet gestuurd om te lijden. Nous sommes dans une famille. We zijn in een familie waar het koninkrijk is ons gegeven. En réalité, ce sont toujours restrictés à l'ignorance. Als we iets slagen, het is omwille van onwetendheid. Het is onwetendheid. Want de Heer heeft ons al gezegend. Spreek je tot een persoon. Spreek je tot een persoon. Tu vas aller dire à Dieu. Je gaat zeggen tegen God. Élargis l'espace de mes enfants. Vergroot de limiet van mijn kinderen. Dat ze niet alleen blijven bij de basisschool. Maar dat ze mogen gaan tot bachelor. Vergroot mijn kinderen. Dat ik niet alleen maar in een huurhuis blijf. Maar dat ik ook mag koken. Vergroot de limiet van mijn business. Ik wil dat u gaat bidden. Als een persoon die wil dat dingen veranderen. Ik zeg mensen die wezend zijn. Ik praat over Jabessen. Hun die willen dat hun leven verandert. Ik wil mensen die willen dat hun leven verandert. Die willen dat hun leven verandert. Dieu qui nous a appelés. De Heer die ons heeft gekozen. Il est le Dieu fidèle. Hij is een trouwe God. Bien-aimé, écoutez-moi. Luister naar mij, geliefde. Ik ben niet gekomen om naar mensen te kijken. Om voor mensen te volgen. Le Dieu qui nous a appelés. De Heer die ons heeft geroepen. Il est fidèle. Hij is trouw. Tu ne peux pas vivre ce que tes Je kunt niet parents. leven hoe je ouders hebben geleefd. La Bible dit l'homme mourra à cause de ses propres péchés. Iemand kan sterven door middel van zijn eigen zonde. Toi, tu es toi. U bent u. Si tes parents Als uw ouders waren gescheiden, mais toi tu ne divorceras u pas. zult niet scheiden. Dis Seigneur, élargis ma finance. Zeg Heer, vergroot mijn financiën. Aujourd'hui notre prière, Vandaag ons gebed. c'est vraiment l'élargissement. Het is zodat het vergroot mag Dis worden. Seigneur, Zeg je ne Heer, veux plus voir ik wil niet meer zien le blocage dans mon de finance. blokkades in mijn leven. Dis Seigneur, élargis
mes projets. Mijn doelen. Élargis ma vision. Vergroot mijn visie. Élargis notre église. Vergroot de kerk. Va prier, va prier, va Ga prier. bidden, geliefde. On est là, on est là. Bid waar u bent. Madame, on est là. Madame, on est là. Oh, Jésus. Oui, il est là, le Saint-Esprit est là. Il va élargir. Pour que la station était la vie d'ailleurs. Heeft u het geweten van uw probleem? Est-ce que tu es conscient des combats de ta vie? Kent u de strijd van uw leven? Mais Jésus est en train de me dire. Maar Jezus zegt tegen mij. De te dire qu'une seule chose. Om u één ding te zeggen. Dis-lui. Zeg tegen hem. Élargis l'espace. Vergroot de ruimte. Élargis l'espace. Vergroot de ruimte. Je veux que tu pries. Ik wil dat u gaat bidden. Ma sœur. Mijn zuster. Par la foi. Het is door middel van geloof. Tu dirais à cette Dat montagne. u zal zeggen tegen het Pose-toi berg. de là, jette-toi dans la Ga mer. weg en gooi jezelf in het C'est water. pour cela que Dieu nous a donné Vandaar, de l'opportunité Heer heeft ons de de opportuniteit dire quelque gegeven chose. om iets te zeggen. Dis-le, bien-aimé. Zeg tegen hem. Bien-aimé, ça fait longtemps. Het is lang Où tu geleden. pleures. Maar u huilt. Tu as un U travail. heeft een Mais werk. tu n'es pas à l'aise dans Maar ce u bent travail. niet rustig. C'est le Dieu qui peut te donner la Alleen de paix. Heer kunt je de C'est le rust Dieu qui peut geven. restaurer ton Alleen âme. de Heer kunt Parce u que tu n'es pas herstellen. en train de comprendre. Want u moet On begrijpen commence distrait la prière. dat u afgeleid On bent est in là het sur le gebed. bord de la U tête. wilt niet meer Mais bidden. jamais ta changement qui vient Maar
Accorde la vie de prière. Ce soir, Deze dag va dire quelque chose. ga iets zeggen À Dieu. tegen God. Va dire quelque Ga chose. iets zeggen tegen À God. Dieu. Tegen God. Dis Seigneur, Zeg j'en ai Heer, marre de cette ik situation. ben klaar met deze J'en ai marre de situatie. cette vie. Ik ben klaar met dit J'en ai marre de leven. cette Ik condition. ben klaar met deze Seigneur. conditie. Heer, J'en ai marre de ce ik ministère. ben er klaar mee. Dis Seigneur, élargis mon ministère. Zeg God, vergroot mijn bediening. Élargis mon ministère. Vergroot mijn bediening. Élargis mon ministère. Vergroot mijn bediening. Élargis mon ministère. Vergroot mijn bediening. J'ai besoin de toi, Ik Seigneur. heb u nodig, Oui, Heer. Seigneur. Ja, Heer. L'endroit où j'habite Waar ik woon, est trop petit. waar het is, Est trop petit. is te klein. Mon finance est trop Mijn petit. financiën is te Ma klein. famille est trop Mijn petite. familie is te klein. Mon intelligence est trop Mijn petite. slimheid is te klein. Mon onction est trop petite. Mijn zalving is te klein. Élargis mon onction. Vergroot mijn Élargis ma zalving. vie. Vergroot mijn Prie, leven. prie, prie, prie. Dit geliefde. Loma na yeli kambo. Zeg het tegen hem. Nalingi na mona bato bazwi conscience Ik na wil sala bango. mensen zien die er geweten Nde hebben. motelemi nde mofandi na Die zomona staan ozokomprendre en te. zit. Ik zie dat. Oh Jésus. Oh Heer. L'église, vous ne comprenez pas. Kerk, wij begrijpen niet. Vous ne comprenez pas. Wij begrijpen het niet. Regardez ce qui se passe dans ta vie. Kijk wat er gebeurt in uw leven. Regardez ce qui se passe dans ta Kijk famille. wat er gebeurt in uw Regardez familie. quelle est l'humiliation que tu as subie. Kijk hoe schaamte die je hebt Yala gekend. baka bokutani na mwana vie na Kijk yo. wat je hebt meegemaakt in uw Loma na yeli leven. kambo na poma Pray leo. tot u God deze Loma vanavond. nzambe. Zeg God, Élargis espace à ta vie. vergroot mijn lengte voor mijn tijd. Élargis connaissance na ngai. Vergroot mijn kennis. Élargis élévation na ngai. Vergroot mijn verheffing. Oh! Alléluia, alléluia. Kunt u vandaag nee zeggen tegen armoede? Als u een vrouw bent die nog niet heeft getrouwd, als u nog niet getrouwd bent, als u geen geld heeft, sla op uw zak. Zeg Heer, ik wil het vandaag veranderd. Je le fais. Mettez-nous debout, mettez-nous debout. De vrienden die hij had, die zijn gestraald en jij mist. Jouw vrienden die kunnen baren en jij niet. Jabet a comprenaki. Jabet heeft begrepen. Jabet a lobi non non non. Jabet zei nee. Nzambe pambola ngai. Jezus, Heer, Nzambe tegen mij. élargit espace na ngai. Vergroot Nzambe lokola malheur na vie na en ngai. haal alle pijn uit mijn leven. Adi Nzambe lokola malheur na Hij vie zei, na Heer, ngai. haal alle pijn uit mijn Nalingi nalela leven. mpo na ntina na yo. Huilen voor u. Nalingi nalela olela na ntina na vie na yo. Huilen voor u. Loba Nzambe. Heer,
Dans les ministères, Seigneur. Oh, les amis stationnés. Dans les ministères opposition. Dans les ministères Nzambe, il y a confusion. Dans les ministères Nzambe, dans l'ennemi. Dans les ministères, il y a monstre Nzambe. La vie tout est belé Nzambe, ça la grâce. Jésus. Oyo kaka le sambo, oyo kaka le sambo. Oyo malasa kamanda la base, kamanda la baba. Ikamalo kalasa kamandele kimandole seka baba. Oh Jésus. Makoya baba. La prière change l'identité. Het gebed verandert identiteit. La prière guérit maladie. Het gebed geneest ziektes. La prière remet l'amour dans le cœur de ton mari. Het gebed houdt van liefde in de harten. La prière délivre. Het gebed maakt. La prière restaure. Het gebed komt uit. La prière c'est un mystère. Het gebed is een L'art de prier. Het gebed. C'est une art bien-aimée qui change les situations. Het is iets dat de situatie verandert. La prière Het gebed. délivre de la malédiction. La prière remet dans le verre pâturage. Het gebed brengt je op de plek. Sluit je ogen naar waar je bent. Alles heeft een begin, maar ook een eind. Jouw situatie. 3 dagen heb je rust. En 4e dag begin je weer te huilen. Deze ellende, hoe is het naar jou gekomen? Jouw kinderen heb je gekregen, maar die geven jouw hoofd. Je hebt een huwelijk, geeft jouw hoofd. Je hebt geld, maar het blijft niet in jouw handen. Je blijft een bediening, maar je hebt geen rust. Zeg hem, Heer, wat is er? Laat mij zien uw wegen. Mozes zei, laat mij uw stem kennen. Ik wil weten welke God ik ben. Waarom loopt uw zegen in die handen? Waarom laat het mij huilen van ochtend tot avond? Ik dacht dat mijn leven was verbeterd. Zelfs in Europa. Zelfs wanneer ik een auto koop, dat ik wanneer ik een huis zou kopen, zou het stemmen. Maar het is er nog steeds. Heren. Heren. Wat is er dat niet stopt? De Bijbel zegt alles heeft een einde. Daarom declareer het einde van alles. Je déclare la fin des pleurs de mon cœur et de ma sœur. Het einde van mijn huilen. La fin de toutes les Het einde choses. van alles. Je déclare la fin de toutes les choses. Het einde van Ce pijn. soir, Alleen vandaag. ce soir, Deze avond. laisse que ma sœur soit Dat considérée. mijn zuster volledig geconsidereerd wordt. Yokaman. Malobi Jabet était le plus considéré. Ze zeiden, Jabet was het meest gezien. Peut-être que Dieu a considéré que Misschien word jij niet gezien l'église a eu. in deze kerk. Namosala nous a In considéré. het werk word jij niet gezien. Nalibala nous a In jouw considéré. huwelijk word jij niet gezien. Mais la ligne au de la Maar ik wil dat jij begint te bidden. Zambe. Heren, Soki Jabet. als Jabet, Ou Azaki Modi. die vervloekt A was, comment que l'homme honoré. maar hij is een man die geëerd Zambe werd. la ligne honoré. Ik wil dat u mij eert. Zambe honoré. Heren, eer mij. Zambe que l'homme honoré. La bande de la bonne Heren, Zambe. eer mij. La ligne la loi de l'honorable. Ik wil van eer op mij. Honore-moi Seigneur ce Eer soir. mij, Heer, eer mij. Oh Jésus. Prie, prie, prie ton Dieu. Bid tot jouw God. Prie ton Dieu. Bid tot jouw God. Prie ton Dieu. Prie ton Dieu. Prie ton Dieu. Tu as besoin de la prière, tu passes devant. Als je gebed nodig hebt, kom naar voren. Oh Jésus. Neem dit moment. Als je gebed nodig hebt, kom naar voren. Oh Jésus. Jésus, je prie Seigneur. Laisse que l'on Père, j'ai prié. Père, il est temps de
Écoutez-moi, je vais déclarer. Écoutez-moi. Je vais invoquer les mirailles de feu tout autour de toi. Toute
personne qui est tout autour de toi qui est serpent. Elke persoon die jou heen is een slang is. Il ne pourrait pas supporter le fait que tu vas sortir avec. Zij zullen niet kunnen handelen het vuur dat jij vanaf hier zal krijgen. Vous verrez les jours qui vont venir. Er zullen dagen komen. Où tu vas commencer à appeler les gens vont commencer à refuser de venir à l'église. En mensen zullen beginnen te weigeren om naar de kerk te komen. Oh Samaka. Père! Vader. Mets-toi debout là entier. Sta op daar waar jij bent. Seigneur, je suis en train de les entourer. Vader, ik ben om hun heen. D'une miraille de feu. Vuur. Een zegen van vuur. Een zegen van vuur. Miraille de feu. Een zegen van vuur. Que tout celui qui approche sa vie. Dat het ieder die in hun leven komt. Makala sakaba. Shindala mama yokoba. Je sens une chaleur qui sort de mon corps. Ik voel een warmte uit mijn lichaam komen. Je libère cette chaleur dans la salle. Je commence à libérer la chaleur. Ik haal uit het vuur. Oh, ça commence à sortir de Het mon begint te corps. komen vanuit mijn lichaam. Pour impacter la vie de ceux Te qui pleurent. impacteren zij die aan het huilen zijn. Impacter la vie de ceux qui pleurent. Te impacteren zij die aan het huilen zijn. Het is heel lang dat je aan het Je huilen déclare bent. maintenant, Ik recevez denk cela. dat u nu Il y a un ontvangt. vent, il y a un vent, Er il y is a un een vent. wind, er is Il y a een un vent, il y a un vent dans la salle. Il y a un vent, il y a un vent, il y a un vent. Il y a un vent, il y a un vent, il y a un vent. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Il y a un vent. In de naam Un van vent qui Jezus. sévit la salle. Een wind dat circuleert in de zaal. Een wind dat circuleert in de zaal. Oh, Shama. Que ce qui parle à la parole. Oh Jésus, commence à dire Seigneur. Beginnen zeggen, Heer. Dis Seigneur, bénis ma vie. Zeg, Heer, zegen mijn leven. Dis Seigneur, bénis ma vie. Zeg, Heer, zegen mijn leven. Bid waar u bent. Oh Seigneur, que ta lumière. De bos. Que ta lumière. Que ta lumière. Au nom de Jésus. Saint-Esprit.
Dis Seigneur Jésus. Heer Jezus. Dis Seigneur Jésus. Zeg hem, Heer Jezus. Tout ce qui s'oppose à moi. Alles wat tegen mij is. Aujourd'hui je les prise. Vandaag de dag ik het breek. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Toi l'opposition. Jij, die mijn tegenstander. Ik verbreek jou in mijn leven. Toi les limites. Jij, mijn limieten. Je te prise. Ik verbreek jou. Personne ne peut me limiter. Niemand zal mij limiteren. Au nom de Jésus. In de naam van Je Jezus. m'étendrai de gauche à droite. Ik zal mij verenigen van links en rechts. J'irai même au niveau international. Zelfs internationaal zal ik Au gaan. nom de In Jésus. de naam van Jezus. Je les crois. Ik geloof. Avec Jésus, Met Jezus je ferai des exploits. zal ik dingen doen. Et tu écraseras mes ennemis. En je zal mijn vijanden Tout ennemi de ma vie. alle vijanden in mijn leven Écrasé. verprijzen. Au nom de Jésus. On va le dire. Jésus cette fois. We gaan nu zeggen 7 keer Jezus. Quand je vais compter jusqu'à 3. Wanneer ik zal tellen tot 3, Tu vas crier très fort. Jésus. zal je heel hard roepen Au Jezus. 7e fois, on va crier. On va En de 7e keer zullen wij rennen, zullen wij schreeuwen. 1, 2, 3. Jésus! Oh, Shamaka Baba Yasaka. Il dit à mon nom, Hij zegt in mijn naam. vous guérisserez les malades. Zullen jullie zieken genezen. Tout celui qui invoquera le nom de Jésus sera sauvé. Elke persoon die zijn naam zal invokeren zal gered worden. 1, 2, 3. Jésus! Son nom fait trembler la malédiction. Zijn naam Fait laat couler la pijn malédiction. trillen. Le nom de Jésus De naam van Jezus change la situation. verandert situatie. Le nom de De Jésus naam van Jezus change la vie. verandert leven. 1, 2, 3. Jésus! Oh, Makoya Saka Mandala Baba. Yekoya Baba Saka Baba. Shemere Koya Baba Baba. Shandala Baba. 1, 2, 3. Jésus! Oh, Yamakoya Seka. Ye Baba Baba Baba. Shandala Baba Yokoya Seka. Yandala Mandoro Koya Baba Saka. Kondoro Saka. 1, 2, 3. Jésus! Oh, Yabara Seka, Shendele Mamandala. Il me reste 2 fois. Mandala Baba. Shendele Kamandoro Saba Baba. Yendele Mandoro Saka Baba. Shendele Baba Yoko Yaba. Keya Baba Baba. 1, 2, 3. Jésus! Oh, la Bible dit vaut mieux vaut la petite chose. De Bijbel zegt beter het einde dan het begin. Ik wil dat dit keer Yes, dat ik een woord heb dat jij in je leven staat. Elke knie zal buigen en elke tong zal zeggen dat u Heer bent. Oh, toute langue confesse que Jésus est Seigneur. Si quelqu'un me sort ma Jésus en bas, Wanneer waarom jij nu Jezus zal zeggen, dat alle kettingen zullen breken. Wanneer jij Jezus zegt, dat de kettingen zullen breken. Dat wanneer jij Jezus zegt, dat de kettingen zullen breken. Wanneer jij Jezus zegt, sta op waar je bent. Wees als Anna. Laat de stilte in de zaal komen op dit moment. De koning van alle koningen wil zijn entree maken. Garde le silence. Heb stilte. Je dis ferme ta bouche. Ik zei stilte. Le Seigneur Jésus veut faire quelque De chose. Heer wil iets doen nu op dit moment. N'aie pas peur si tu vois.